Op het Mojostrand in Katzand wordt er vandaag activiteit gehouden. Er wordt opgeruimd op het strand om het strand mooi en schoon te houden. En wij gingen mensen vragen waarom en wat ze ervan vinden. Hallo, wie bent u? Ik ben Jeroen Daagvos, ik werk voor Stichting de Noordzee en ik hou me nou bezig met afval en eigenlijk dan afval voorkomen, dus schone stranden en een schone Noordzee. En waarom heeft u dit strand gekozen? Het is onderdeel van My Beach en Mojo Beach zit er ook al mee. En er zijn nu vandaag 24 stranden worden geopend langs de hele Nederlandse kust. Waar vanuit de strandpaviljoens eigenlijk gewoon allemaal opruimacties worden gehouden en aandacht wordt gevraagd voor een schoon strand en een schone zee. En we hopen eigenlijk natuurlijk dat daarmee het afvalprobleem weer een stukje verder opgelost wordt. En wat voor oplossingen heeft u bedacht om het strand schoon te houden? Ten eerste eigenlijk gewoon mensen er bewust van maken van neem gewoon je rommel mee, laat niks achter. En ook als mensen hier gaan opruimen, andere mensen weer het goede voorbeeld geven, dat het gewoon enorm gaat helpen voor het voorkomen van afval. En wat wordt er vandaag gedaan? Vandaag we zijn eigenlijk het strand opgegaan. We hebben opgeruimd met een hele groep. En we zijn dus aan het kijken van wat vind je nou eigenlijk allemaal qua afval. Dat wordt ook geteld, gekeken waar het vandaan komt. En dan ook kijken van wat kun je er ook weer aan doen om die bron eigenlijk van afval te gaan voorkomen. Ja, wij hebben een strandpaviljoen en een buitensportbedrijf. En vandaag hebben wij de kick-off de clean-up actie van My Beach. En My Beach is een initiatief van Stichting Noordzee. Om de gasten, de strandbezoekers, daar meer duidelijkheid te geven over de schone stranden en het belang daarvan. En wij hebben als Mojo Beach het My Beach geadopteerd en gaan dit seizoen eigenlijk aan de slag om naast het schone strand wat we al hebben in de regio, om ons stukje strand ook gewoon helemaal netjes te houden. Ja. En is dat veel werk? We zijn vanmorgen met een groep van een 8 à 10 personen begonnen met het opruimen. En ondanks dat er al veel schoonmaakwerkzaamheden gebeuren op het strand, kom je nog heel veel kleine dingetjes tegen. Sigarettenpeuken voornamelijk, zulke soort dingetjes die door de beachcleanmachine vallen die er vaak doorheen. Dus we zijn nu 1,5 uur bezig geweest. Dus de gastjes die allemaal hebben geholpen met opruimen, die krijgen nu lekker de lunch van ons aangeboden. En daarna als tegenprestatie gaan wij vanmiddag met de gasten het water op om lekker een beetje te gaan golfsurfen en ze te belonen voor hetgeen wat ze voor ons gedaan hebben.